in 1980 ben weer begonnen. Die jaar is huis. En later is mijn vrouw erbij gekomen. En toen is hij huis later uitgestapt. En nu doen we dan heel schofte jaren. Ja. Ja. En jou, zeg je man, en je toch van nou, dit is de liefde. Die leerde van mijn leven, ja. En ik wil ook wel op de borkerij. Ja, want, ja, dat zeker. Want dan moet je wel wat vervelen vanzelf. Dat gaat net samen. Nee. Hoeveel kei hij hem? Nee, dat is 70 melk. Hè. Want hoe komen de hinders erbij dan? Nou, Ja, eigenlijk ik van vroeger van hem huid, van zien huid wel. Die is vroeger met Havelingers begonnen. Ja. Nou, toen laten we verhoren dat wat. En op een gegeven moment komen de Friese hinders. ja. Nou ja, en dan ga je er gewoon steeds verder in. En hier eerst het gewoon en later hebben we een beter niet gekocht. En daar ben we maar aan het vakken bij. Dat is stamminje, daar zit wel wat in dat lijntje. En nou ja, dat proberen we steeds een beetje uit te bouwen en wat verbeteren en wat selecteren. Want we hebben zo'n boxen, dus we kunnen zo'n in de horen. Ja. Dus elke keer dat er weer na in bij komen, dan moet er ook weer geselecteerd worden. Ja. En zo proberen we steeds een stapje vooruit. Vanaf jongs af aan zit ik al op de hinders. Dus, ja, het is vooral heel leuk dat ze helemaal zelf kist opleiden, helemaal nog in eigen hand kist zetten. En dat op een gegeven moment ik echt het kwartje valt en dat ze echt een klik krijgt. En dat het dan al een keer erin. Ja. Ja. En daar word ik wel terug in de hinders. Ja, nou, ik houd het er als hobby bij. Ik ben nog gewoon aan het werk en het is ook echt hobbymatig, maar wel een hele fanatieke hobby. ja. Maar wat doe je voor werk dan? Ik ben grafisch vormgever voor een merk dat hinder sportartikelen verkeert. Oh, oké. Ja. Wel mee hinders. Ja, wel in de hinders, ja. Dus ik kan het mooi combineren. Je hebt alleen nog merries. Ja, we hebben alleen maar die hengstvallen verkepen we direct. Ja. Wat is dat dan? Want Ja, maar die moet je heel oors opvakken, die moet je apart opvakken. Ja. Maar hinders binnen toch volle populair, hè? Nee, was zo, maar dat is wel een beetje jammer, want de merrie is minstens zo belangrijk als een hingst. Ja, Ja, want de merrie Vinden komt- wij wel. Ja, merrie komt het al de verhaal uit. ja, die moet en het daar dan kom wel. ik hiestend van uit. Dus ja. Ja, dan kom ik weer naar je hengst Ja. uit die merrie zorg. Dus wij vinden dat wel heel belangrijk. Ja. En nou heb je hem hinder dat het heel goed doet. Ja. Ja. Janken? Ja, de laatste keuring dat wie ze heel goed. Dat is de vakdag van Haren, dat en van het Frieske Hinder. Ja. En daar wie ze als strijdjarige kampioen worden. En later was ik algemeen vakdagkampioen van alle hinders. Dat wie gewoon een topdag. Ja. Dat is een dag die viert we nooit weer. Al we Nee. 100, dan weet het nog precies. Ja. Ja, dat is een geweldige Als je dag. dan surfen en ze zeggen ze dat, nou, dan ben je er echt weer Ja. een gat in de lucht. Ja, ja. echt. Ja, dan denk je van, Ja. dan sta je nog aan te zien en dan denk je van, jeetje, dat is een Het hinder zult dat dan doet. net, maar Ja. dat was ja. Ja. Het is wel jouw hinder. Dat is echt. Spelen dat was- Fries volkslied en dan vind ik helemaal geweldig. Ja, dan is het wel een kippen van me. Ja, Ja, ja. ja, echt wel. Ja. Traintje erbij? Nou, zo alles net. bijna- nou, nee, maar dat is ook wel even nooit hinderen. Dat denk ik nou. Janke is hier net. Nee, Janke die zit dan in de trainingsstal bij Jan Macedon in Jorwit. Nou, sneu komt ze van de centrale keuring en daar komen alle besten van Nederland. Ja, dus dan moeten we het op mij proberen. Ja. Ja, en waarom wordt die daar dan traint? Wat is dat? Nou, die meesten kunnen ze prima in conditie krijgen en die trainen er elke dag mooi. Om stap en draf. En, die moeten zich voorbrengen op een keuring. Dus daar ben ik gewoon professionele stal voor. En dan... We moeten haast mee patiënt, dacht ik. Ja, dacht ik. Ja, Ja, dat dacht hartstikke ik. mooi. ook. Ja, dat is wel even leuk. Want, Ja. ja. Ben je wel Ja. benieuwd naar? Ja, heel benieuwd. Ja, hoe het er nou weer vast zit. Ja. Ja. Goedemorgen. Ja, daar staat ze. Dit is u de stopper. Ja, je haar mist. Ja, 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 wel echt mist, wel. ja. Dan Ja, zullen we ja. haar Maar ze heeft weg. hier een goed plaat, dus dat wordt geweldig gepast. Maar ja, eerst ben je haar al 4 weken kwijt en ook werktraaien weken, dus dat is wel een heel skofje. Ja. En dan sta je in de box en dan denk je van, je bent thuis en dan is het allemaal leeg. Nou? Ja, maar dit wordt hier ook geweldig gepast. Ja, Dat is een prachtmooi hinder. het zuur weer een beetje groeit. Ja. Een neusje. Zit er helemaal pikkel voor. Nou, we moeten maar een stukje lopen, niet? Ja, Even lekker stappen, even de benen strekken. Heel mooi. zit.
Janke zus wel als die, daar hoor ik van. Een hinder die ontspant, als hij moet ontspannen en als het moet gebeuren, dan is hij daar. En zus nou, hij staat mooi stil, hij staat mooi vier. En maar de hollen er mooi op. En als hij straks met stappen en draven, ja, dan gaat de stut erop. En dan begint hij weer. En dat is een fantastische eigenschap van een hinder. Maar dat is valt zelfs, wie er een hele pad al. Ja, Ja, je zegt het direct al. Ja, wie er maar een paar dagen al. Dat is direct al. Dit is een hele pad niet. Ja. Ze kon Ja. hele pad draven. Ja, het is gewoon een hele mooie manier van bewegen. Een heel makkelijke manier van bewegen. Ja. Ja. Heel bijzonder hinder. Dus ik kan wel 4 komen. Daar gaan we wel vanuit. Ja. En hoe is de familie eronder? Ja, maar dat is toch een hele aardige. Die mensen zijn zo trots op een hinder en dat is echt speciaal. Ik denk, hun weten zelf wel wat voor hinders in handen hebben, maar het zijn echte genieters. Ze kunnen genieten van zijn hinder en dat is mooi. Nou, ze is er wel klaar voor net. Ja. Ja, vind ik wel. Vind ik wel. Ze Ja. staat er mooi voor. En, En dan zullen we het nou zullen we het beleven. Ja, Samen Max. zitten. Ja, Nou, een protte succes nu. nou goed. Ja, dankjewel. hartstikke dank. Ja.